Er is echt wel meer toeloop te merken hier. Zowel bij de afspraken als bij de vrije inloop. Dus er wordt meer gevraagd om prikken, maar ook meer om testen. Het wordt weer hield die drokker bij de test- en vaccinatielocatie van de GGD in Dokkum. Je wordt hier een 60 mensen een afspraak voor een prik. En rond zo'nzelfde aantal Sabin. Corona is nog niet weg in Nederland. Sterker nog, er zijn nieuwe varianten, die BA5, die behoorlijk weer rondgaat. We zien het aantal besmettingen toenemen. We zien ook de media-aandacht voor corona toenemen. En er zijn ook mensen die nog op vakantie willen en kijken naar de regels die in het land van hun bestemming zijn. En die denken van, ik heb nog recht op een prik, laat ik hem toch maar eventjes halen. Het tal coronabesmettingen in Noord-Eerst-Friesland is dreig in kaart te brengen. Wel is duidelijk dat dit aantal al weekend toeneemt. En dat is nevens de GGD net onverwachte. Er zijn geen maatregelen, hè. We kunnen weer bij elkaar zijn, we kunnen weer feestjes houden. Er zijn behoorlijk wat dorpsfeesten in Friesland. Dan kan het natuurlijk best wel rondgaan. Het is mogelijk dat de GGD de komende weken op schalen zal. Als de tarin bij de locaties groeien bloot.